En die hele was er erin. Want Bart, we hebben dit jaar Jans tent, de tentgenoot van Jans, of we hebben Jans opgebeld dat hij een extra stevige vloer wil hebben in de tent. En die extra stevige vloer in de tent die hebben we nodig. Want wij hebben een nummer dit jaar. De Prins maakt elk jaar een nummer. Maar dit jaar hebben we een nummer, een Prins met een nummer. De hele tent gaat dadelijk op en neer. Dat gaat Twan weer doen. Maar de hele tent gaat op en neer en de vloer die wordt extra stevig gemaakt.